Super leuk dat je kijkt naar deze nieuwe weekvlog. Het is vandaag zaterdag. We hebben vandaag weer een draaidag. Ik weet niet of het de laatste is, maar wel een van de laatste dat bij deze serie hoort. Blondie is gewassen door Clijf. Dankjewel, Clijf. Ik ga nu even al mijn spullen mooi schoonmaken. Dan hebben we vandaag een drukke planning. Dus dat wil ik graag met jullie gaan meedoen. Nou, we gaan laten zien. Want vandaag gaan we verschillende dingen opnemen die we nog missen tussen de afleveringen door. Zo ga ik vandaag Blondie rijden, gaan we ruitenfitheid, dierenarts komt. Oh ja, en in het influencerhoekje gaan we nog wat dingetjes opnemen. En ja, ik heb er heel veel zin in. Maar nu moet ik eerst even spullen gaan schoonmaken om het allemaal er mooi uit te laten zien. Oké, tillen we het been nog even op om te kijken hoe de onderzijde van de hoef eruit ziet. Zo, we hebben de reintjes zien. Ze zijn aan het filmen voor Horse & Country. Je ziet daar Margriet, ons veearts. Die is Blondie aan het keuren. Nou ja, gezondheidscheck aan doen. Wordt gefilmd door Inge. En Daan staat aan de zijkant te wachten. En we hebben ons lieve groentje Elisa er vandaag bij. Het is vandaag dinsdag. Ik ben hier samen met Verona. Ik heb haar net uit de molen gehaald. Dan doe ik even jouw halsertje af. Gaan we kijken in je bak. In je bak. In je bak. Hier, in je bak. Zo, daar, ja. Ik heb ze even een appeltje gegeven, want Schijf is weer binnengekomen. Dus ik kan ze lekker eten. Niet kunnen stikken alsjeblieft. Ik heb vandaag een lange, nee niet lange, maar wel een schooldag achter de rug. Ik ga vandaag gewoon naar rijden en Blondie die is vandaag vrij. Morgen heb ik als het goed is weer les met Blondie en Verona. Weet ik niet wat ik morgen ga doen. Wat ga jij morgen doen? Hey. Ja, ik moet een volle vlog maken. Ik wil mijn docent maar uitleggen wat ik moet vloggen. Toen dacht ik wel van, oké. Ik ben nog nooit zo erg in de deuk gelegen van een docent. Die ging helemaal uitleggen hoe ik dat moest doen. En toen dacht ik, ja. Vandaag is het donderdag. Wij hebben zaterdag opnames gehad voor Horse & Country. En toen is de dierenarts geweest om een aantal dingen te controleren. En hoewel ze bij Blondie eigenlijk het goed vond, vond ze toch dat er net niet soepel genoeg meeliep in de buigproef. Dus dat heeft Tessa als goed is al verteld. Dus nu ben ik op donderdagmiddag om 1 uur in mijn uppie met Blondie in de trailer gestapt om naar Margriet te gaan, de veearts. Zij gaat toch alles nog even nakijken. We hebben natuurlijk een paar weken geleden foto's laten maken. Nu 5 weken geleden heeft ze waarschijnlijk of vastgelegen of zijn knieën dan ergens tegenaan gehad. Wat we niet gemerkt hebben hoe dat gebeurd is. Dus we gaan het toch maar laten kijken. Niet omdat ze niet goed loopt, niet omdat ze kreupel is, maar omdat het niet perfect is. En dat vinden we niet prettig. En dan krijg je allerlei dingen in je hoofd. En dan kan je beter het gewoon even na laten kijken. Dan dat je ervoor kiest om het niet na te laten kijken. En hoop dat het overgaat. Tenminste, zo denk ik erover. Andere mensen zullen misschien zeggen, joh, ik stap nog wel een tijdje en kom wel goed. Trainingen en zo gingen eigenlijk gewoon allemaal goed. Springen ging goed. En toch dat kleine stukje dat het niet perfect is, maakte toch dat er zorgen zijn. En ik sluit dan liever alles uit dan dat ik daarover na ga zitten denken. Dus ik ben nu bij de dierenarts samen met Blondie. Tess zit gewoon op school. En die heeft vandaag ook schooldag, dus die is niet thuis aan het leren. Maar gewoon in Vlaardingen. Dus ik ga zo meteen de veearts even opzoeken. En misschien dat ik nog wat opnames mag maken. Maar ik ben er eigenlijk niet zo fan van sinds sterren. Vind ik dat niet zo prettig. Omdat ik me daar oncomfortabel bij voel. Omdat je dan allerlei dingen ziet. Dus ik weet nog niet of ik ga filmen. Of dat ik denk, nou weet je wat. Ik vertel het zo meteen wel weer in de auto. Nou, Blondie en ik zijn terug van de dierenarts. En die kon niets vinden, gelukkig. We hebben nu wel, het kan natuurlijk van alles zijn, dat weet je allemaal nooit. Het kan zijn dat ze, omdat ze veel geoefend hebben met dressuur, heel veel. En vrij zwaar getraind hebben ook. We hebben natuurlijk de filmopnames gehad.
Ze heeft natuurlijk die knie hier gehad dat ze of vastgelegen heeft of weet ik het wat ze gedaan heeft. Dat weten we dus niet. Even opzij, vrouw, kom maar. Even opzij, hallo. Even opzij, kom, nee. Stap je zo, zo kan ik er niet bij. Kom. Juist, braaf. Dus ja, dat maakt het best wel lastig. We gaan nu 2 weken wel dressuur doen, maar niet springen. Zo. En dan na die 2 weken gaan we weer terug naar Margriet. En dan gaan we weer, ja, nakijken. Nu gaat ze lekker eten. Ze is me wel zat, denk ik. Tess was er niet bij, die was gewoon op school. Dus dat vindt ze niet stof. En daarom moest ze van mij ook in de molen om nog even helemaal weer wakker te zijn voordat ze überhaupt gaat eten. Dus nou ja, ik ga naar huis. Dan zal ik Tess gaan halen en dan gaan we morgen weer gewone dingen doen. Corona, doe ook even leuk mee. En samen met Corona. Jullie weten al dat vandaag donderdag is. Ik ga vandaag op roadtrip riden. Ik ga nog even weten wat ik ga doen. Trouwens, ik was vandaag in studieuur en ik had niks te doen. Sorry docent als je dit kijkt. Want je mag niet op je telefoon zitten, maar ik heb het toch wel gedaan. Ik heb allemaal TikToks, Instagrams, dingetjes, fanart bekeken. En ik vond het zo schattig om weer te zien. Toen dacht ik weet weer waar ik het voor doe. Ja, ik wou het even mededelen, want ik was echt een soort half aan het huilen, omdat ik zo blij en gelukkig was. Emoties. Ik was dat zadel aan het pakken en ik ben tegenwoordig groot genoeg dat ik een soort zo ga staan. En dan pak ik dat zadel en dan schuif ik hem een soort... Mijn docent gaat me ook nog een foto sturen. Wie naf? Mevrouw van wiskunde. Ik ben dan groot genoeg en dan pak ik zo dat zadel en dan leg ik hem op een kiertje. Niet op een kiertje, maar dat hij dan voor de... helft over die stang heen ligt, dat hij zo naar beneden valt op mijn hoofd. Nou ja, niet zo precies, maar zo dat ding. En dan ligt mijn zadel een soort zo, net zo. En dan dat hij naar beneden kan vallen. Dus dan valt hij meestal naar beneden dat ik hem zo soort mee kan nemen. Maar dat gebeurde deze keer niet. Dus ik dacht, ik doe een klein stukje verder. Ik laat weer los dat hij zo rustig naar beneden komt. Want hij komt dan een soort als zo'n... zo naar beneden. Maar nu kwam hij in één keer kebonken naar beneden. En toen kwam mijn vinger tussen. Dus nu is mijn vinger dikker dan de andere. Zie je waarschijnlijk niet, maar... Oh, ik heb ringen om, maar... Kijk, die is dikker dan die. En toen zag je hier helemaal een ader lopen. En toen dacht ik dat mijn ader gesprongen was. Maar dat was gelukkig niet zo. Oké, nu ga ik maar even opzadelen. Het is inmiddels een tijdje later. Ik heb gewoon naar gereden en ze is... helemaal bezweet. Helemaal bezweet, hè, Roontje? Je hebt tussen je billetjes zweet. Tussen je billetjes geen zweet. Gewoon en ik heb een soort wedstrijd gehad met wie is het slimst. Gewoon de dag, ik ga lekker aan jouw rechterhand trekken, want dat is leuk. En ik kreeg zo van, oh, jij gaat aan mijn rechterhand trekken. Ik laat mijn rechterhand los, spijt me niet. Dus toen heb ik met mijn linkerhand gereden binnen benen raam. En toen dacht ze van, wat is dit? Toen dus ging ze eerst een soort sepastisch lopen. Maar uiteindelijk heeft ze het gewoon goed gedaan. Nu ga ik maar spulletjes opruimen, een beetje last van mijn rug. Maar ga ik nu even spulletjes opruimen en de hapjes doen. Dus dat. Vrouwtje is nu lekker aan het eten, want you have it goed gedaan. Ik ga ze wel nog even in de molen zetten, want jij bent helemaal bezweet. Super leuk dat je gekeken naar deze weekvlog. Vorige week hebben jullie als goed is een dagvlog online gezien. En dat is van heel mijn vrijdag, dus dat was vandaag. Dus super leuk dat je gekeken naar deze weekvlog. Doe vooral een duimpje omhoog als je het leuk vond. En abonneer op ons kanaal. En zie ik jullie heel graag de volgende keer weer. Doei!